Hartelijk welkom hier voor deze speciale gelegenheid. We zijn hier voor de perspresentatie van Boeing. En we zijn op vliegveld Hilversum. En we gaan straks, ik zie er zo tegenop, in dat hele kleine vliegtuigje. Doei! Ah! Ik heb de nobele taak om de hoofdrolspeelster te mogen gaan spelen, Eva. Daar zijn ze hoor, de cast van Boeing. Die houdt wel van het mannelijk schoon, dus ze heeft hier en daar nog wat affaires, houdt ze erop na. Boeing is gewoon een avond met hilariteit en alles loopt uit de hand. Een Franse jaren 60 klassieker. En Johnny heeft het helemaal omgegooid, dus de oorspronkelijke mannenrollen worden gespeeld door de vrouwen en vice versa. Ja, gewoon luier aantrekken, pissen in je broek en door. Het wordt gewoon één groot feest. Echt een dwaze avond, want het gaat echt alle kanten op en het gaat helemaal mis. En allemaal mensen komen langs en ik moet dat ook allemaal proberen op te lossen. Het wordt eigenlijk alleen maar van kwaad tot erger. Vanaf november bij jou in het theater.